We zijn hier in het Ledeltheater in Oostburg. Je zult je afvragen, wat doen jullie hier? Wij zijn de Lions Club West-Vlaanderen. We hebben gemeend om... Oekraïne is op dit moment is een belangrijk thema. We hadden vanuit ons netwerk een aantal mensen die ons wilden helpen, ons belangeloos wilden helpen. Dat is enerzijds, dat is Dick Sandé, die werkt bij het instituut van Klingendaal, die heel beschouwend is over de oorlog van Oekraïne. Daarnaast hebben we Fleur Ravensbergen. Zij heeft veel conflictbehandeling gedaan als mediator in diverse probleemgebieden over heel de wereld. En we dachten ook van, ja, daar mist toch iets. En we hebben daar nog 2 Oekraïense dames bereid gevonden om ook hun verhaal te vertellen hier bij ons. Hoe zijn zij gevlucht vanuit Oekraïne? Hoe hebben zij hier hun leven opgepakt in Nederland? En we dachten van, god, dit is een mooi iets. Dat zijn 3 thema's, die zijn mooi verbindend. Waarbij we dan hopen dit ook te kunnen delen met onze Zeeuws-Vlaamse bevolking. We hebben geprobeerd hier kaarten voor te verkopen en waar de opbrengst geheel ten goede komt aan Oekraïne. We hebben dat besproken met de dames en zij gaven aan, hey, dit geld moet naar Oekraïne, naar het Rode Kruis. Daar komt het terecht bij onze broeders, bij onze strijdgenoten die in de oorlog zitten. Die kunnen een goed steuntje gebruiken.